stadsprins. Van de nieuwe stadsprins van de Nieuw in het jaar 2011. Alsjeblieft, daar staan ze. Natuurlijk staan hier potentiële 3 nieuwe stadsprinsen. Maar, en ik wil het er ook gaan opvullen, er is natuurlijk maar één stadsprins die nu moet geroepen weer. En ik wil hem neer even naar voren roepen. Vermoeden de spanning gaat op, verdomme die als goed. En dan wachten we. Laten we erop komen met de prinsenkapel. En dan gaan we. Hier staat voor het. Lekker maar. Om de sector te veranderen en te laten zien en dat ziet, hier staat onze prins. Morgen opkomen vrouwen om de sector officieel te veranderen, de prinsenkapel verder te halen. Want hier staat voor prins Hans de Beer. We zijn weer aan de morgen en de vuur gegeven. Dat is wel een zware gebied, maar een goede gebied om de begeleiding van de prinsentoerisme te kunnen zien. En ik denk dat we helemaal verder zullen zijn. Klaar, we kunnen beginnen met het seizoen. De komende weken zal ik het heel veel organiseren. Dan zal ik het nog allemaal ontmoeien en ik naast meer beter houden. En dat allemaal op een televisie spelen. Jij nu, besteden.